Tijd. Ja. Oh, dat dus, weet ik. Gaat een hele mooie tijd worden, denk ik. Ja, ik hoop het wel. Denk het wel. 5 kilometer? Ja. Ja. Oké, okay, succes. Dankjewel. Zelf. Via www.spanto.nl. Via. Eerste activiteit in het nieuwe jaar in de gemeente Werkendam. Ja, gelukkig ook weer een mooie sportieve activiteit, hè, met Henny Wijnands. Altijd interessant om hier aanwezig te zijn. Oké, okay, dan gaat denk ik nog heel wat gebeuren dit jaar in Werkendam. Er gaat heel veel gebeuren, denk ik. Hè. Het is een spannende tijd natuurlijk voor iedereen. Dus ik hoop dat ik het allemaal mee mag maken. Ja, toch zeker wat de sport betreft. Oké, okay, heel veel deelnemers vandaag ook weer. Ja, zeker. Kijk, we hebben hier natuurlijk een prachtig standaard veld elk jaar met goede lopers. Ook uit België, hele snelle lopers. Dus wat dat betreft kan het weer een perfecte wedstrijd worden. Daar ben ik van overtuigd. Maar ik mis eigenlijk het sporten nu van de wethouder. Ja, dat klopt. Ik moet eerlijk zeggen dat ik tegenwoordig liever in het mullig zand loop. Een beetje last van de Achillespezen. Dus ik zit liever in het bos dan op de harde ondergrond. Maar ik ga er graag tussen gezeten. Oké, okay, veel succes zometeen met het los van zandkot. Oké, okay, dankjewel. Strijd. Houdt u onderweg uiteraard wel een splitsixpunt goed in de gaten dat u niet te kort of te lang loopt. Hij gaat dadelijk het hele mooie, kleurrijke rit en de grote mannen, jong en oud, dames en heren, alles bij elkaar. Een prachtig kleurrijk rit is waarschijnlijk voor de meeste van jullie de eerste wedstrijd van het jaar. En dan even kraken door aan de wethouder Peter van der Rijn. Meisje zelf, hoi Paul. Stil was er aan. 10 kilometer. Tjus, kom aan, maar goed. 5 kilometer. 10 kilometer rechtdoor. Aan de finish. Ja, ik ben daar net vertrokken met de auto. 10 kilometer rechtdoor, 5 kilometer. Thank you.
voren kijken, niet naar achteren. Naar voren, daar loopt Marco, het fietspad op nu. Linksaf. Fietspad op. Kijk hier achter, kom aan, Marijn. Pak vast. Oké, fietspad op. Naar rechts. Ja, door. Dit jaar ook weer een snelste en ook in de masterscategorie. Dus hij wint overal en hij wint natuurlijk in zijn eigen categorie. Bart Liekens. Proficiat, Bart Liekens. Marco. Oké, Marco, keurig. Marco Keizers. Geen snelle wedstrijd vandaag. Nee, er was nog veel wind. Vooral op de terugweg was de wind fel op kop en daar kan je tempo niet echt hoog houden. Nee, ik zag jou bij de 6 kilometer zou ik weglopen van Marco Keizer, bewust? Ja, daar hadden we een stuk dat er wat minder wind was en daar kon ik terug wat tempo maken. En ik denk dat Marco het net op dat punt wat lastig had. Dus ja, het was niet gepland, maar ja, het gebeurde op dat moment. Ja, Oké, niet te min tevreden over vandaag. Ja, overwinning, dan moet je altijd tevreden zijn. Oké, dankjewel. Derde totaal, tweede senior, Koen Voormans. Van de runshop Greg van Hest. En Greg van de Tilburg, Roodrunners. Derde senior, Teun van Goor. Marijn van de Wielers aan de volgende man. In de categorie 35 en Ron de Vaan zit er ook bij in de categorie 45. Eerste in de categorie 45, tweede in de categorie 45, Johan Rozemond, de man uit Kenderen, de man van de Altena Roodrunners. En de derde komt er ook een ander man in de categorie 45. Beste wensen, ik kom even mijn kousen bij jou. Ja, heel erg. Johan Rozemond, eerste streekatleet vandaag. Verrassend of niet? Voor jezelf. Meestal Gerard voor ons, hè? Ja, dankjewel. Stevige wind onderweg. Ja, we was goed, ik een mooie rolleren. Dus was wel fijn. Maar fietsen ze bij af en toe. Dus ik had het niet verwacht. Oké. Ik dacht 37,5. Is een minuut sneller geworden. Oké, mooi. Dankjewel. Dank je. Hier onder andere bij zitten met de 05 Wouter van Stijn. Met de 104 is dat Jan van Loenhout. Dan zit ook bij Hans de Schilders. En de 392 is Peter Groos. De fotograaf. En de comeback. Heel lang geblesseerd geweest. Mooie comeback, denk ik. Ja, comeback is het nog niet. Nee,
maar goed. Het is redelijk. Ja, waait te hard om 1:37 te lopen. Had gekund, maar zit er nou niet in. Maar niet te min tevreden vandaag? Ja, ik ben nog heel, dus voelt goed aan. Oké, dankjewel. Arik Borghout zit daarbij met 3:34, zit daarbij Wim Kuipers. Dan de tweede man in de categorie 55, Bas van der Man. Vervolgens krijgen we dan Caronis IJzerman. En daarachter loopt dan binnen Dennis Timmer. 55, Sjaak Hofmans. Ja, we hebben jouw nummer gezien, Sjaak. Daarachter Fienes dan, even kijken, Henk van der Stelt. En de man van het tofteam uit Breda, Jan van... Tony van Geffen en Altena Roodrunners, de man uit Rijswijk. En daarachter loopt binnen Gerry van der Pluim, de man van de Pijl. Toosje, jouw nummer even zeker van maken voor de jury. En na Toontje met 160 is dat Gert-Jan Roodrunners. Peter van Dalen, ook altijd aan Roodrunners. En in de slipstream van Peter gaat nog mee Ad de Jong van Atledo uit Dongen. Vervolgens dan onze vriend van Miel. En dan weer een van de mensen van de Altena Roodrunners. Je nummer, je nummer. Laatste stukje lekker natuurlijk naar beneden het lopen van het dijkje naar de finish. Met de eerstvolgende wie we binnen gaat lopen, Herbert van Vliet. Dan achter Herbert van Vliet krijgen we dan Erik van der Tosselaar. We pakken natuurlijk nog een aantal mee. Manuel Romein loopt binnen, krijgen ook de finish hiervan. Bertus van Ginneke krijgen ook het binnenlopen van Peter van der Ark. Ook de man uit Dongen. Valerie de Rovers die weer in de verte aankomen, is dan waarschijnlijk de eerste, dus zeker de eerste dames. Ja, Bus onder andere loopt hier binnen. We krijgen ook Tia Liem die binnen loopt. Dan krijgen we David Blankers. En dan krijgen we de eerste dame. Wilco IJzerman. Leon Bakkers. Wilfried Joost, Wim Lammers, Caroline Negeldaan is aan de tweede. Hans van Wijk, categorie 45 lentes en iets meer. Tom van Exel is dan de volgende man, dus we hier meldt in. Als organisator vandaag, dik tevreden denk ik. Uiteraard. Kijk, dik door 200 deelnemers en allemaal goed gelopen. We hebben tot op heden nog geen meldingen van uitvallers. Want ik heb direct verbinding met de bezemwagen, dus ik denk dat iedereen ook binnen gaat komen. De tijd valt eigenlijk een beetje tegen, maar gezien de weeromstandigheden, de wind tegen op het stuk tussen 8 en 9 kilometer, dat telt er even zwaar mee natuurlijk. Maar goed. We hadden een leuk veld en we doen het volgend jaar weer gewoon over, denk ik. Oké, dankjewel Henny. Arjen Naaien. Achter Arjen Naaien krijgen we dan dat. Ja. We pakken er weer een paar mee natuurlijk. Ron Kamp loopt onderhand. In het shirtje van de Bredaarse singelloop loopt hier dan de finish waar Dries Snijders en achter Dries. Kees Heren. Ik dacht dat het 3:59 was, dus aan Pauli van Drune. De man uit Dussen. Mario Nuzolo uit Rosmalen.
Bert Jansen. Samen met Bert Jansen loopt ook binnen Adriaan Elenbaars. Daar weer achter zien we dan Alfred Smits. Zo 10 kilometer vol brengen. En bij de dames heten we. Vervolgens Ronald Raamsdonksveer. De man van het Z. Paul Wijnja. De grote man van het Altena Roodse Quiz samen met Martin Delleman. Onlangs natuurlijk ook een prachtige trail gehouden hier in de Wiesbos. Zeer succesvol. Jan van Beuzenkom. Van de Fortuna uit Sint-Oederode is dat, Luc Minderhout. Luc Minderhout daarachter, Wim Zwets. Dan zien we onder andere hier binnenlopen Goof Hobo. Ook druk zich richting de finish Marcel Vlot. Na Marcel Vlot in de 3.69 Erika de Haas. De laatste meters, Hans van Beek legt het allemaal nog even vast. Running Center International, nog altijd natuurlijk een van die fantastische sponsoren van dit evenement. Kijk, deze stijl. De wind in de rug, van de dijk naar beneden. En kijk nog even om, zit niemand vlak achter je, Harry? Harry van Veldhoven, hier uit Hank. Annette Verhoef. Annette Verhoef. Uit Woerken, oftewel Woudrichem. In de buurt van zijn broer Harry. Harry is juist binnen, hier is Jos van Veldhoven. De volgende mensen eraan komen. Kijk, die zijn heel zuinig op zijn nummer. Ja, ja, ja. Ze horen het ook. Collectors items zijn het, hè? Ja. Oké, heren, welkom. Ik heb nog last van de kerstol in de oliebol. 3,65 en 3,66 samen ingeschreven, samen gelopen en samen gaan ze finishen. Bas Lammers en Niels van Ewijk. Beide dames. Nelleke Oort. En Wim van der Oort. Vervolgens. Welkom hier Ton Wintermans, de mannen tussen Altena Roadrunners. Dan krijgen we Margreta Gelijns. Achter Margreta Gelijns zien we dan binnenlopen Lia Zandwijk. En achter zie je Lia Zandwijk, Gea de Haas. Dan krijgen we daar weer een hele groep met de dames erbij. Femke de Wit onder andere zit daarbij. Dan zit ook bij Karin Verhoeven. Daar zit ook bij Louis de Koning. Daar zit ook bij Leidy van Ballengooien. Daar zit ook bij Esther Villanueva. Ja, de bezemwagen zien we daar aan de overkant bij het zwaarlicht. Dat wil zeggen dat de laatste loper ongeveer op het laatste nog 1 kilometer te gaan heeft. Dan hebben alles iedereen binnen. Klok geeft inmiddels 58 minuten. Renate Veld. En we gaan met z'n allen natuurlijk een geweldig applaus geven. Op de eerste zaterdag van het nieuwe jaar, met de 17e editie van de Wintermuze Brouwerse Fietsbosloop. Wim van Turnhout. Heel applaus.
Welkom hier in de finishbaan. Kijk, zo word je ontvangen door je collega loopsters en door de jury Dim van Turnhout.